Nou, kom maar in, jongens. Dan kun je beter naast maar even praten hier, want het is binnen al vol, joh. Ja? Maar kom maar in. Even opnemen, hè. Zo. Zo, doe maar. Maar rustig hoor. Hè? Zo. Wat meer, ja. Maar rustig hoor, man, hè. Wat meer, ja. Zo. Het is daar vol, hè. Ja, best wel. Ja, ik ga het mij er even opzetten. Zo, dan moet ik even het laten vertellen, hè. Ja. Ja. Want ja, wat heb je de boel allermachtigste vol? Ja, ik heb hier zo'n 60 hier verzameld. Het hele hoek zit vol. Dat is van de marine nog. Van de marine. Ik ben bij de marine geweest vroeger hier. Hier zit Jezus en dit is Maria Magdalena en dit is Jozef. Ik was zelf vroeger timmerman. Ik zou op vliegbasis werken vroeger en bij het Prinsessenhof. Maar dit klinkt een beetje raar, maar je bent toen dus eigenlijk vrij gewoon, vrij normaal. Ja, ik ben nou normaal hoor. Het is nou heel gewoon, het is allemaal heel normaal. Ja. Dit is geen gekkigheid, het is heel normaal. Maar het is een beetje te hangen rond de hobby. Zeg maar, Maar ben je er een bepaald punt dat je in één keer... Nee, toen ben ik overspannen raken en toen heb ik een overleving ben gewoon te lijden. Het is kijk als een juk, dat zeg ik eigenlijk naar buiten naar even omdoen, het juk. Het leven is ook als een juk. Het drukt op je en dan wordt het zwaar en dan wordt het nog zwaarder. En dan nog zwaarder en dan gaan de mensen een burn-out. Ik heb zelf ook een burn-out gehad voor 50 jaar geleden. Zowat. En toen heeft God me weer opgericht en toen kon ik er weer tegenop zien. Dat ben ik nooit vergeten. En toen ben ik begonnen met het Versailles, de platenbaas Versailles. Die had mij dus toen Paus van Leeuwarden gemaakt. Dus de platenbaas van jou, die had jouw pauze? Ja, die had mijn pauze maken, ja, de platenbaas Versailles. Die had het niet voor. En dat is eigenlijk de officiële manier om pauze te doen? Ja, nou ja, dat vinden ze vroeger ook wel nog. Napoleon had ik zakken ook nodig. Nee, dan kan de gitaar hoor. De meid er maar even op, de meid er maar even op. Ja, je hebt erbij toch? Die er even bij, nou. Die meid er even op, zeg even een stukje speedy. Wat speel je dan? Country Roads. Country Roads, to the place I belong. Dear Virginia, my mama, country roads, take me home. Wat leuk dit? Ben je zelf een beetje gelukkig? Ja, ik ben wel aardig gelukkig, ja. In het geloof ben ik nog wel altijd steeds gelukkig. En de liefde? Ik ben wel sceptisch, ja, de leer, daar ben ik wel gelukkig in. Ja? Ik heb wat vriendinnen en wat platonische vriendinnen. En ik heb wat kameraden, ja, dat is eigenlijk goed in orde. Okay. Ik ben ook wel gelukkig in de leven, ja. Ja, ben je verliefd? Nee, ik ben net verliefd, nee. Ik ken alleen een beetje vriendschap met vrouwen en mijn man. Oh ja. Maar ik ben geen homofiel, maar ik ben redelijk hoofdzakelijk platonisch. Want jou bent natuurlijk dan paus, maar dan, hoe zit het dan met het celibaat? Ja, ik ben hoofdzakelijk celibatair, ik ben vroeger net celibatair, maar tegenwoordig ben ik helemaal celibatair. Ja, hè? Ja. Hoe is dat? Nou, dat gaat wat je wordt ouder, hè. De driftleven wordt minder. Ja? Dus dat zakken touw, hè. Ja, dat gaat allemaal wat voorbij, hè. Okay. En dan kan je het wel opbrengen, hè. Zo. Zeg ik de zegen even, ja? En dan moet een pater Benedictus forum potentis Deus, Patri et Filio, et Spiritus Sancti Deo. In de naam van de Hart en de Zoon en de Heilige Geest, dat je al je gelukkig mooi worden vrienden. Want het leven is niet altijd makkelijk, maar de uitkomst is goed, zegt de Jehovah altijd. Maar het kan best zo werden. Zo. Huh? Wat heb je nou zegend? Een beeldje? Nou ja, dat beeldje, je met de meesten, hè? Dat geven we zeker toe. Hoppakee. Ja.